wie is gedoa. De master in de binnetesj, nu ken ik wirke go. Ik wil trük nooit Zude, handen kamer ópgezag. Ik wil ergens effe sjoele en dus houw ik mich bedach. Ouwesjhoes, Ouwesjhoes. Joare, lope, sjlepe, met een vöal te zjwoare tesj. Toiletgerei, computer en wel 15 kilo wesh. Het liet zich heen verwennen en haar kostje is gekocht. De deur steed maar open en hoe ving-se zoeg het nog. Ouwesjhoes. Ik sta op eigen bing, ben niet mijn papa's grote meid. De kiekerij en alles op de toekomst voorbereid. De gouden kooi steekt open, ik ken goh hoe ik wil gaan. Waar gek dat alle pielen richting Limburg blieven staan. Het is trük in hotel mama en geen mich weet voor wie lang. Het is ouwesjhoes gemütlich, vier zo samen op de bank. Soms is het bed and breakfast, het is meestal vol pensioen. Met 7 sterren service en een kamer